jong ventje in dat lokaal boven te drukken voor meneer Koning. Ik als oud-leerling kwam elke nacht met de Peter in het bureau eens kijken hoe dat met de Peter de drukker was. Ondertussen ben jij hier jaren geweest. Ik denk dat jij van alle kindjes, iedere vinger, iedere knie, iedere tand, iedere teen, iedere buikpijn, iedere hoofdpijn met ongelooflijk veel zorg hebt gevolgd. Dus ik tel tot 3 en dan wil ik dat iedereen heel hard in zijn handen klapt voor de laatste keer voor de Peter.